Staf daar buiten, kan er wat klap daar buiten. Klik, klak, paard, dan moet een man tak, want alleen mannen gaan zat daar buiten. En als hij zacht is, luister, ze gaan hard raak daar buiten. Van die brassen, wil in die pad stel met bangas wat uit is. Afzag eisters, AK's van die luiters. Ze moet zomaar weten, is een robbery. Als een braai of vraag wat die tijd is. Daar is een ma daar buiten. Ze moet die ma in die baan van die huises. Omdat die baan van die huizen de grijvers van beklei oor een klein doof Maxieke. Maxieke ze plak daar buiten.